Miljoenen worden er verzinnen met Bigleaks hen verteld. Het nieuwe aanpakteam dat in Noord-Nederland opereert, maakt het jacht op criminelen die te riek worden van haar praktijken. Nou, het gaat erom dat als er strafbare feiten zijn waar veel winsten mee worden behaald, bijvoorbeeld de opbrengst van een hennepkwekerij, maar ook als het gaat om oplichting waarbij grote bedragen worden gewonnen, dat die winsten ook weer worden afgenomen. Want de focus moet zijn, misdaad mag niet lonen. Een soort crimineel maakt zijn soorten van rekkensom. Ze accepteren een celstraf om zijn soort yield verzinnen kennen met illegale activiteiten. En daar moet een einde aan komen. Het mag niet zo zijn dat iemand gewoon een luxe leven verder leidt nadat hij een gevangenisstraf erop heeft zitten. En voor de mensen die veroordeeld zijn, komt het ook heel hard aan als je ze in hun verdiensten raakt, in hun portemonnee raakt. Want veel van dit soort criminaliteit gebeurt heel berekenend, gaat echt om het financiële gewin. En als dat niet wordt afgepakt, nou, dan doe je het niet goed. Het Openbaar Ministerie wil dit jaar haast 6 miljoen euro aanpakken van criminelen in Noord-Nederland. Een oorspeerpunt is de aanpak van benneporno. Verleden jaar binnen de 26 zaken onderzocht. Op dit stuit rinden de 6 benneporno-onderzoeken in Friesland. Het is arbeidsintensief, veel ingewikkeld ook werk om te achterhalen waar die plaatjes zich bevinden, waar ze vandaan komen. Zeer gespecialiseerd werk en arbeidsintensief. Als we zoeken naar Robert M., de grote zaak in Amsterdam, daar help je hem ook al mee, hè? Ja, daar heeft eigenlijk het hele land wel bijstand aan verleend om zo'n onderzoek, wat eigenlijk zo groot is, om daar de politie te helpen. Uit cijfers van het OM blijkt dat heel iets meer famkes oppakt worden. Nou, de typische meidendingen. Ze vliegen elkaar wel eens de haren in of ze slaan andere meisjes. Ze stelen wel dingen uit winkels, lipsticks of dat soort dingen. Maar ze houden zich ook wel bezig met het dealen van drugs of het plegen van woninginbraken of het ronselen van meisjes. De Rijksuniversiteit Grijns onderzoekt hoe dat kan en hoe deze famkes aanpakt worden moeten.